De Limburgse werkgeversvereniging organiseert elk jaar de Limburg Happening. Deze keer op Château Sint-Gerlach bij Valkenburg met uiteraard een hele zaal vol met werkgevers. Met als topspreker vandaag Pieter van der Hogeband, de chef de mission van de zeer succesvolle Nederlandse ploeg op de Olympische Spelen in Parijs. Pieter, is het niet anders als je sportmensen moet toespreken over een hele zaal vol met ondernemers? Ja, heel eerlijk, daar zitten gewoon zoveel mooie overeenkomsten. Tuurlijk is het anders, maar de gedeelde passie is hetzelfde. Hard werken, hard trainen is een basis om het maximaal uit je talent te halen. Maar weet je, ook blijven innoveren. Blijf kijken hoe je het slimmer kunt doen. Blijven samenwerken. Goede mensen om je heen verzamelen. De kracht van het team. Er zijn zoveel overeenkomsten. En daar zie je ook dat ze de sport en het bedrijfsleven elkaar heel vaak op een natuurlijke manier weten te vinden. Dus nogmaals, ik heb me kostelijk geamuseerd. Leuke mensen, dus ik ben er heel blij mee. En je legde nog even een link met je band vroeger met Limburg, met Maastricht natuurlijk. Ja, weet je, uiteindelijk ben ik hier geboren en heb ik hier hele leuke, dierbare vriendschappen, fijne mensen en waar ik hele mooie herinneringen aan heb. En ik heb uit een zeer betrouwbare bron ook vernomen dat mijn vader ook wel eens in een café lekker een biertje kon drinken met bepaalde mensen. Kan het bevestigen? Ja. Nee, dus ook met onze familie. Wij komen hier graag. En daarom was het voor mij ook een soort van thuiswedstrijd. Je bent niet zo slecht bezig, Pieter. Nee. Jongen. Daar zijn we mee bezig. Dat was wel een eerlijk interview. Daar zijn we het over eens. Een eerlijk interview. Je hebt zoveel gelegenheden waar je naartoe kunt. Zeker in Limburg. Ik hoef er niks te vertellen. Je weet, je moet topkwaliteit leveren, topsprekers hebben, toplocatie. Als komen de mensen niet. Want ze hebben zoveel keuzes. En je moet gewoon de beste zijn. Ja. Je moet gewoon leveren. Dit is ook topsport. En dit is weer gelukt, denk ik zo. En misschien is het ook wel een Nederlandse ziekte dat wij heel goed in competitie zijn. Maar een klein landje wat wij zijn. Ja, dat is wel inspirerend, ook voor ondernemers. Maar ik denk dat Nederlandse ondernemers het ook internationaal goed doen. Als je niet de beste bent, ben je out of business. Dan moet je de beste zijn met een mooi pakket, met een eerlijk verhaal, met een duurzaam verhaal, met een inclusief verhaal. En daar proberen we ook wel inspiratie in over te brengen. Dat we zorgen dat het ondernemersklimaat in Nederland en ook in Limburg zo goed blijft dat we blijven doorondernemen, innoveren, de beste kunnen blijven zijn en ons onderscheiden in de internationale markt. Het was in ieder geval volle bak, dus wat dat betreft was het geslaagd. Ja, we hebben mensen moeten teleurstellen. Dus wat dat betreft, ja, hoe mooi kun je het hebben?